Door rieën ze weer in eure groene, milieuonvriendelijke bak, ons eigen L1 Vastelovensvereniging. President Ruud en prins Bart stuven door de provincie op zoek naar de beste vastelovenstips. In de oude turfkolonie Griensveen zien ze vast en zeker nog nooit geweest. Logisch, want door in de piel hebben de klotbultjes pas een tweede grote prinshoed geroepen. Aan de Helena Vaart is de joekster even niet minder om. Laat dat een les zien voor de rot van L11. Griensveen, Café de Morgenzond, hij moet het zien hoogheid. Het is Limburg, hè. Kijk, Brabant ligt vlakbij, door aan de overkant van het water. Dat is het duistere. Ja. En dan zwaai ik naar Brabant, want daar brandt geen licht. Nee, het licht brandt, hè. Ja, zeker. Bij de Klotbultjes is al een oudere vereniging, maar ze zijn pas eigenlijk sinds vorig jaar echt fatsoenlijk bezig. Het is een oudere vereniging, maar toch pas bezig. Dus we kennen door best wel een hoop leren. Die weten wie je begint vult, net zoals. Even rond naar binnen. Het is vastelovensmondig over een week. Ja, over een week. En hoe is hij? Ja, Griensveen is al feest. Griensveen, daar komen we voor. Vastelovenscafé. Ja! Lessen! Lessen! Denk aan de oren, hè? Denk aan de oren. Is de feest. Daarachter is het, hè? Loop maar door. Ja, zeker. Maak plaats. Dat zien ze het gewend. Ik gooi de bal. Dit is onze prins. Dit is onze prins. Dit is onze nieuwe prins. Carnaval. Tegen de naaien over de scherpe pil. Ik zal bijna doorheen, hè? Ik vind de laatste kind. Hij is hem, hè? Op een potje beer. Hij is hem, hè? De Klotbultjes, Griensveen, en dan verwacht ik eigenlijk een ambtsgenoot, een president of een vorst. Verre, man. Maar dat best zich net, hè? Nee, geen veren, voorzitter van de Klotbultjes. Best wel vuurzitter. Ja. Maar er is een soort van eretitel, had ik ergens in de geruchtenstroom gehoord weer. Ja, we hebben ook inderdaad, ik ben afgelopen weekend onderscheiden met de eretitel Confettimeister. Oh, Carlos Premenberg, de confettimeister. Ja, ik zal het even laten zien wat hij houdt, jongens. Ja, Brabant. Dit is. Dus toen geeft ze teken en dan komt de confetti, dat is het Dat eigenlijk. is ongeveer het idee en dan moet er sfeer gebracht worden. De kroegbaas is half van die gouden dingetje. Ja, die vindt mij aardig. Ja, de middelvinger gaat al omhoog. Ja, ziet ze wel. Ja, geweldig, maar dat vindt hij niet erg. Hey, desondanks vuurzitter van de vereniging. Voorzitter van de Heb er een motto? Is er een motto in Griensveen? carnaval voor iedereen, Ja? voor jong en oud, groot en klein. Nou, dat rijdt Nou, kijk aan. Ja, dan is het bekendstichtelijke vrijheden toepassen. En vier zijn een nieuwvereniging, de Rood van L11, met een motto. Had ik gisteren heel veel kritiek op gehad. Dus ik had de ganse nacht geschreven aan het beginnetje van een nieuw motto. Maar ik wil dich vragen en de lui van die vereniging om het even af te maken gedurende dit samen zijn. Hè. Dat gaat wel lukken, denk ik, hè? Oh, dat hoeft niet nu meteen. Nee, over 20 minuutjes of zo. Oké, gaan we maken. Het begin van de motto gaat zo. Onze prins Bart had een kop met veel intelligentie. Dus onze vastelovend had een hoop potentie. Maak af. Twee zinnetjes erbij zou leuk zijn. Ja, Ze gaan nadenken, dat kunt gaat goed. Ja, zeker. Tot straks. Ik moet zeggen, echt die eerste twee zinnen hoor ik aan. Ga ik toen de prinses halen, hoe is dat Wat is die eigenlijk? hoogheid? Ja, als je niet gauw. En de prinses ook niet vergeten, Ruud. Ja, kijk, ik zou ook echt alleen prins worden wanneer ik zo kort bij het café woon. Daar is het café. Hij is de prinsenresidentie. En ik zie prins en prinses van de Klotbultjes, dus we moeten gauw gaan aanbellen. Maar leuk met zo'n prinses ook kennis maken, hè? En dat vind ik leuk, de dames voorop, de prinses is. Hallo, Goedenavond. ik ben Ruud. Ballon. Ruud, hoogheid, Loren. president van de Rood van L11. Hey, een prinses erbij. Jazeker. Dat kan hier gewoon. Dat kan hier zeker. Ja? Is het verplicht eigenlijk? Moet de vriendin of de vrouw van de prins meedoen? Nee, dat is niet verplicht. Maar dit hoort het geer. Ik wou dat heel graag. Ja. Ja, jongens, we gaan eens nog spullen kijken. Kom op. Yes, Kom. kom binnen. Zo. Wat is er in het dagelijks leven? Ik verkoop trailers. Trailers. Ja. En als verstand van evenementen, begreep ik. Ja, klopt. Ja. Ik heb ook in de evenementenwereld gewerkt en vooral het lichtgeluidverhuur. Oké, dus als we een eigen zitting gaan organiseren, kunnen we dich bellen, dat komt goed. Ja. Techniek geregeld, alles deed het, brand, knipperen. Ja, dan ben ik de huisleverancier. Dat was ook bij die uitkomen of bij die verkiezing tot prins nog van pas gekomen, toch?
Ja, klopt. Want ja, het was een goed excuus om achter de mengtafel te gaan staan. Ja. En niemand vermoedt iets. En bij het uitkomen spring je er achteruit en je hebt iemand ingeschakeld die jouw rol overneemt. Ja. En dan valt het niemand op. Ja. Hey, zal ervoor zorgen dat hij een glaasje inkomt? Dat gaan we doen. Gewoon naar de café, kom op. Kom. Yes. Dat zijn er niet zoveel. Zo goeie nacht, de zonnedag hebben we gezet. Ik ben huid, waar we blij. Ons dorpscafé een warm bestek. Dit is ben ik, een vlees en bloed. Dat is wat Prinsveen met je doet. Het is een elkaar, dat is de elkaar. Het is een elkaar, laat je de zorgen. Hier blijft de elkaar, het is een elkaar. Alles is zo fijn, zolang we samen zijn. Hey, het is een elkaar, kanaal is de elkaar. Het is een elkaar, kanaal is de elkaar. Het is een elkaar, het is een elkaar. Alles is zo fijn, zolang we samen, wij maar samen, wij maar samen, wij maar samen zijn. Hoegheid, wat een entree, wat een entree. Hey. En een fris pilsje in de scepter, hè? Ja, die zit erin en we zijn in Griensveen, dus... Ik had hem op het buffet gepakt. Volgens mij is het ook in Griensveen, zodat er hartstikke, echt enorm interessante lui zitten. Ja, antiek is het te horen, ook in Griensveen. En de Klotbeultjes handgat, wat geen enkele angervereniging in Limburg had. De allereerste prins leeft nog. Ja, zeker. En er zit even met Marco Buijs. Ja, dat moeten we even eerlijk in zien, dat was vorig jaar prins. Hè? Ja, vorig jaar was ik de eerste grote prins van Griensveen. Wat is er in de vastelovensgeschiedenis vuurdicht gebeurd eigenlijk? Dat er geen prinsen zijn, wat is dat? Alleen maar jeugd. Ze hadden alleen maar jeugdprins en jeugdprinsessen. Hey, Klotbeultjes, neem me even met, want ja, het is natuurlijk een soort van Brabants dialect eigenlijk, dus ik snap er niets van. Wat is dat? Klotbeultje? Ja, klotbeultje is klot, is daar van klot uit de peel, hè. De peel, de turf, hè, de klot. En daar vandaan hebben ze de klotbeultjes hier genoemd. Het is een soort kluiten eigenlijk. Ja, blokken turf eigenlijk zijn. Het komt toch weer op de turf voet. Het komt uit de turf uit, ja. Hey Marco, ik ga geen leuks bedachten, hè? Want ik bedoel, de beste eerste prins, dat is eigenlijk ook het enige lid van de oud-prinsen dan, hè? Ja, dat klopt. Is dat al opgerekt eigenlijk? Nou, daar ben ik al mee bezig, want nou is het nog helemaal goedkoop, hè. Alles is low budget. Ja. Dus alleen op vakantie, alleen uit eten, heerlijk. Ja, ze reisje maken gewoon. Ja, rondom de wereld. Ja. En wie is het nu echt met het Limburgs-achtige dialect? Want daar was toch wel eens in de provincie gewerkt ergens, hè? Ja, ik heb Joren en Horst gewerkt, maar ik ken het wel verstaan, maar ik ken het niet praten. Dat vult zich toch gewoon niet dan op eigenlijk? Nee. Maar wel ras Limburger vult ze zich. Zitten hij op een steenworp van Brabant? Nee, ik voel me een ras Limburger, absoluut. Ik voel me hier helemaal thuis. Dus ik zou hier ook nooit meer weg willen. Ik woon hier nou denk ik een jaar of 28. Ik zou hier nooit meer weg willen. Hey, de oud-prinsen zijn opgericht, dus ja, best los. De kennen als een nieuwe vereniging, proficiat. Ja, dankjewel. Daar gaan we zeker voor zorgen. Het zijn de lokale helden worden omgeet, dat kennen een oud-prins hier. Maar in Griensveen is dat ook gewoon Tom Korthooms. Ja, Gerald, we zitten dan. Dag jongen. Hing het in het huis? Hey. Hing het in het hoes? Wat is dit? Nou, dit is dat heeft met carnaval te maken, toch? Tom Korthooms, de orde van de Gulden Humor. 1982 aan hem maar jongen, 2 jaar. Echt waar? 2 jaar. En wij ondertekenen dan de Vlaars uit Gelijn en Kerk Steenerbuk, de Tempeliers, de Pottentoten. Ja. Alleen Jonkers zitten erbij, zei hij. Maar dus die had wel degelijk een link met de vastelovend. Ja, Tom Korthooms, hij was zeer vereerd dat hij hier natuurlijk voor gevraagd werd toen der tijd. Hè? Ja. En toen is bij hem ook die carnaval losgekomen. Hè? En elk jaar kwam hij weer naar Brabant-Limburg om het carnaval mee te vieren. Ja, zeker. Vanuit Bloemendaal. Vanuit Bloemendaal, want daar woonde hij zijn laatste jaar. Daar is hij overleden ook. Ja, daar is hij overleden. En hij is hier achter weer begraven.
Ja. En toen hij vertrok, toen dacht u, ik ga naar thuis wonen. Dacht je? Nou, dat was min of meer toeval, ja. In dit prachtige, dit is een beetje Anton Pieck-achtige omgeving. Ja, prachtig hè. Beetje de Efteling vind ik het. Ja, zo lijkt het wel af en toe. En je ruikt het veen, of niet? Ja, het zit er ook nog wel links en rechts. Wat was Toon voor iemand? Ja, dat vragen ze mij wel vaak. We hebben Toon persoonlijk nog gekend. En dan zei je, hoe kan hij bijvoorbeeld ook heel humoristisch vertellen? Ja, dat kon hij zeker natuurlijk. Ja. Prachtige verhalen kon hij afsteken. En we hebben hem enkele keer bij ons op bezoek gehad en dat was iedere keer weer een feest. Zijn eigen boeken heeft hij eigenlijk allemaal gedaan als een soort van bijrol. Maar zijn hoofdberoep was journalist. Okay. En hij werkte daar in Haarlem bij Spanenstad. Dat was ook de reden dat hij in Bloemendaal woonde. En bij Spanenstad, daar gaven ze natuurlijk van alles uit, waaronder ook Charles en Jimmy. Ja. En dan kreeg hij natuurlijk ook af en toe de opdracht om de ballonnetjes in te vullen met teksten. Geweldig. Ja. En hoe zorgen jullie dan voor die lokale held? Hoe eren jullie hem? Is er een beeld van hem? Of ja, dat doen we op verschillende manieren. We hebben natuurlijk bij ons op het park staat de kop van Toon, een borstbeeld eigenlijk, sinds 2016. En hier in Griensveen, daar hebben we een plaquette geplaatst. Die heb ik zelf nog mogen metselen. Zelf gemetseld? Dat wil ik hem zien. Dat wil ik zien. In mijn vorige leven was ik hovenier. En daar hebben we toen die plaquette zelf nog mogen metselen. Hij staat ook in het verlengde van het graf van Toon Kortoms. Ja, we gaan het spel spelen. Klein quizmuziekje. Onze vereniging besteedt nog net zo lang maar verand één traditie. En dat is als de prins in het scepter kwijt is, dan wint degene die de scepter had een vaat beer. Gover in Griensveen ook doen met de scepter vetten. Ik stel vragen aan een persoon met een scepter in de heng. Goed antwoord mag de scepter vasthouden. Fout antwoord, scepter weer doorgegeven. Na 1 minuut 11 geet de bel, stopt de tijd. Wie dan de scepter in de heng had, die wint een vaat beer. Gesponsord door de hoogheid. Jazeker. Hey! Is de klok klaar? De scepter is al aan het buffet beland. We beginnen bij dicht met de eerste vraag en de tijd lup. Wat is bijzonder aan het dialect van Griensveen? Antwoord A. Het besteedt helemaal niet. Antwoord B. In Vols kennen ze het niet verstaan. B. Is fout geantwoord. Ga eens door naar de volgende. De naam Griensveen, waar komt het eigenlijk vandaan? Dat weet ik niet. Fout geantwoord. We gaan door naar de volgende. De stichter Jan van Grient. En daar had ook een vrouw Jan van Grient die het dorp had bedacht en opgericht en gesticht. Wie hoort die vrouw? Irene. Fout geantwoord, het is Helena. Vandaar Helena Veen. Geen lekker. We komen dadelijk boetehoed, geloof ik. Hè? Sinds 1998 rieken de klotbultjes een soort lokaal lintje uit de knapzak. Wie kreeg de 11e knapzak? Is het A. Teun Menne of B. Farah Kenters? Farah Kenters. Fout geantwoord. Alweer fout. Wat een talent zit hij. Ongelooflijk, hè? Ons wordt nog 3 keertje. Wacht even. Toon Kortoms. Had ze net opgelet of niet? Dan ligt hij begraven. Wie veel broer en zussen houdt hij? Zit het er A. 11, B. 13? 13 is goed geantwoord. Ik kies nog ervoor. Ja, zeker. Eerste keer goed. Toon Kortoms, ze komt gaan niet uit Griensveen. Antwoord A, dat klopt. Antwoord B, klopt niet. Komt gewoon uit dit dorp. A is ook goed geantwoord. Ongelooflijk. Hij komt inderdaad uit Deurne. Wat is er eigenlijk leuk aan Deurne? Niks. Goed geantwoord. Ongelooflijk. Jij wint de vaat, hé. Je wint de vaat. Wie heeft ze? Joost. Lust ze wel meer? Oh, hij lust meer. Dat is goed. Griensveen is op zoek naar tradities en nieuwe evenementen. En ze willen de Einzelgängeroptocht. Ja, dat willen we echt krijgen. De Einzelgängeroptocht moet nog Griensveen. Maar hij vlakbij in Geisteren, Hansen hem gehad. En of het een goed idee is om de Einzelgängeroptocht überhaupt te organiseren. Ria Linsen, laat zien wie het zit. Ik ben Hans Hirsch aus Kerkrade. Ich habe mit hier al 5 keer een Einzelgängeroptocht en der war afgelopen jaar in 2019 wurde in Geisteren. En ja, daar had ik mijn streven gelukkig wel verdiend. Oh, je trekt je door gans Geisteren een streep. Oh jee, oh jee, oh jee. Het einde net schoen gemaakt. De eerste in alle schoen gemaakt. Kijk wat er van ravage daar is. Ja, was voor mij een van de beter. Ik heb nog nooit zoveel vroege publiciteit en commotie gehad om een kleine joeks dat ik daar heb uitgehaald. Er gaat ook subsidie van de gemeente Venrooy. Door de neus. Wel erg leuk gedaan. Dankzij Hans Hirsch. Oh, die line erachter. Oh, vreselijk. Kijk die strot. Ja, het is echt...
Ja, wat is er gebeurd? Ich war endlich ein Stück dicker wie nun, sagen wir 150 Kilo. En ich war an het lijnen. En ik had door in Geesteren lijnen getrokken wat enge deed tegen het flinker is. Dus, en dat was wel erg leuk, moet ik zeggen. Ja, maar wel wat maar. Ja, dit gaat dunner, dat klopt ja. Ja. Was toen nog wel wat toe? Ja, für den Einzelgängeropzug, jullie gaan het hier even doorstreven. Ja. En 2022 is de, denk ik, in Grinsveen, maar daar wisten ze al een beetje bescheid dat ik er aankom. Grinsveen, dat ligt ram in het noorden. En verwend nu met de vastelavond even doorstreven, daar praten ze maar uit het woensdag van de maat. Maakt het wel engdruk? Beetje scha, help me maar. Niet dat zie ik me velk. Adieu hoor. Adieu te halen. Ja, je zit hier allemaal tussen allemaal veren. Er hangen, ja, nu met veren zijn heel belangrijke mensen. En hier heb ik ook iemand met veren aan de bar. Je hebt hele leuke tradities georganiseerd, leuke evenementen. Ja. En je hebt een WK hier in Grinsveen. Ja, we hebben een wereldkampioenschap. En dat is het enige wereldkampioenschap van de wereld. Ja, dat snap ik. Daarom werd het wereldkampioenschap. Maar ja, goed. Ja, precies. Maar dat wordt ook alleen maar hier in het dorp gehouden. Dus... Maar er is geen andere plaats in de ganse wereld die dat ook deed. En wat is het dan wat je doet? Nou, het gaat er eigenlijk om dat jij met een blad bokbier zo snel mogelijk over een hindernissenparcours kan van een aantal kilometer. En dat doe je met een blad vol met bokbier. Daarom heet het ook bokkenollen. Hoe heet het? Bokkenollen. WK bokkenollen. Ja. Met de bokken hollen eigenlijk. Dat is het bokkenollen. Ja, je krijgt een blad, daar zitten de glazen vast aan het blad. En daar doe je het obstakelparcours mee. En het is de truc om zo snel mogelijk, met zoveel mogelijk bier nog in de glazen van de glijbaan die over de brug heen gaat, de tent in te glijden. Dus dat is eigenlijk wat het is. Ja, ja. Ik zou ze willen zeggen tegen iedereen in de toesting van, oh, dat gaat voor ook door een WK bokkenollen. Nou, als je coureur had willen worden, maar dat is toch niet gelukt. Als jij verspringer had willen worden, is ook niet gelukt. Hè? Maar je bent wel atletisch. Kom naar Grinsveen, doe mee aan bokkenollen en misschien dat je wel wereldkampioen wordt in iets. Dames en heren, de organisator van het bokkenollen hier in Grinsveen. En het rijmt Sam van der Steen. Wanneer de dagen kort zijn en de nacht vol gooi gemooid, dan geven wintervlinders mee met kriebels in mijn bloed. En overdosis joeks en jen, laat ik me injecteren. En zette hem een dikke door de straten gaan marcheren. Dan spring ik op en spring de snoet. Ik gooi weer op de lappen. Dan gaan we heen vol gas verroet. Maximaal. Samen lol gaan trappen. Maximaal trappen. En vol blaad bier gaan tappen. Maximaal trappen. De hoekslagen laten wapperen. Wie heet de pot met flappen? Het goed geel gevuil die met de paplepel erin. Het geeft ons leven kleur en denkt ons vasten op de zee. We komen door de zonneslading, ons amuseren. Drinken lekker moeder waar en gewoon in ampeneren. De arm in de log met dansmerietjes aan gaan pakken. En als je dan de trut huurt, dan is het maximaal klappen.
Jo, we gaan 3 dagen stappen. Maxima klappen. En lekker pilsje happen. En kunnen het niet snappen. Maxima klappen. De jongens kunnen niet grappen. Geef diegene alles en zie de dag content. Het glas al vol, niks te over de boottent. Is het getje door een ander laten voor, dan gewoon maximaal. Want we gaan nog even staan. En samen long gaan trappen. Maxima klappen. En vol blad bier gaan tappen. Maxima klappen. De hoekslag moeten wapperen. Waar is de pop met flappen? Maxima klappen. En samen long gaan trappen. Maxima klappen. En vol blad bier gaan tappen. En 3 dagen op de lappen. De hoeks kunnen niet grappen. Ondersteund door onze eigen hoogheid Bart Stork en Prins Bart de eerste van de Rood van L11. Ja, dank u. Ook hij diep in de piel geten vastgeloven natuurlijk om de muziek. Dat is ook in Horsoe, dat maakt ze een beetje de poort van de piel nemen. Daar wonnen de Wazelvoten in 1995 het LVK. Is er nu, 25 jaar later, nog gaat te veulen van die euforie van toen. Riel Linsen gaan kijken. Als het goed is, moet er nou muziek komen. Kijk. Ja, we waren een schondenavond in La Rochelle en Rogge waren dat toen nog. Oh, mijn god. Strakjes gaan we met de ganse zandkroon. Waar gaan we heen? Naar de hemel, ja. En heel toepasselijk dat 3 van de 4 al naar de hemel zien. Die zien al door, ja. Die hebben de weg denk ik wel makkelijk kunnen vingen. Rechtsaf bij de maan. Ja, het klinkt vreemd, maar uiteindelijk wisten we wel toen we dat nummer maakten dat ooit natuurlijk een keer van pas kwam. Alleen dat dat zo snel zou zien, dat is natuurlijk minder. Jammer. Strakjes gaan we met de ganse zandkroon. Naar de hemel, naar de hemel. Ik moet zeggen, ik draai het nummer zo druk, want ik vond het toen niet zo'n geweldig nummer. Wat weet Jordan Noah, vonden we eigenlijk allemaal beter. Maar goed, ze hadden dan het LVK mee gewonnen, dus gehuurde dat nog wel eens in Horst en omstreken wordt het nog wel eens gedraaid met carnaval. En dan bekruipt me toch wel een beetje een raar gevoel, ja. Ja, toch wel. Ja, ik treed nou nog af en toe op met nummers van de Wazelvotten. Met een gitaartje, maar dan moet ik dus alleen doen wat we normaal met 4 man deden. Een engelke hier, een engelke door, een liste engelke met echte engelenhoor. Ja, dat is mij wel emotioneel geweest. Ik moet zeggen, ik heb nog een keer ooit opgetreden hier in de Meertal, heb ik volgens mij deze slager ook nog gezongen. En toen kwam mij als het roon over de wangen. De mensen gingen staan en moesten klappen en mij door wat wel. Maar dat was heel raar, dat was toch wel terugzien in die Meertal waar we veel gestaan hebben. Ja, dat was het eerst dat ik daar alleen zong, dat was toch wel vreemd, ja. Ja. Wat zei zo? Naar de hemel, daar is rechtsaf bij de mond. Ja, mooi, ik ken hem toch nog heel aardig. Dan moet ik dit natuurlijk op stop zetten, stop. Oeh. Dan kan ik dit weer opmaken. Op L1 een playertje, dan doen we terug in een poesje en dan komt hij dan met carnaval weer uit. Hoi! Ja, zieke de Wazelvotten, uit Horst. En morgen begint de top 1111, de leukste lies van Limburg met dat leedje. Hey, het is een beetje aan het eind, hè? Het is het einde. Confettimeester. Confettimeester. Het is ook motto-meester nu, hè? Motto-meester. Ja, we zullen het sleutelen aan ons motto. En de eerste 2 zinnen worden, onze prins had een kop met veel intelligentie.
Dus onze vastelovend had veel potentie. En nu bist u. Dus plaats ik hier een advertentie. En gaan wij op vakantie. Dit nummer van met. Hoogheid, het is dit hè, van Montevier, nog volgende dorp. Jongens, dankjewel allemaal voor de ontvangst in Griensveen. Tot volgend jaar. Succes met de organisatie van de Einzelganger op. Toch fijne vastelovend. Kom op, kom op. Toch heet het dan. De prins. Doorgeven. Prins met zijn president. Maak plaats. Dat zijn ze weer. Wauw. Griensveen in de piel, hè, jongens. Je hebt een padda. Ja, dat is echt een gekke hoes, hè. Die verstaan niet, maar het was wel gezellig. Ja, ik denk het. Ik hoop dat ze hier ook leuk vonden, maar dat kan vast goed. Hey, even denken, morgen gewoon voor nou. Ja, wat heeft er nu ik van geleerd? Dat moest ze me eens vragen. Of ik vraag er aan dingen, want ik weet het zelf wel niet. Nou ja, ze had vrij recent pas een prins. En daar had zich gewoon gedragen. Dat had net te veel geld uitgegeven. Ik denk dat het gewoon erom gaat. Gewoon zingen, dansen, lachen, flauwekullen. Dat is het eigenlijk. Een goede vereniging Zingvul. Morgen de Steen. Steen. En dat is van een drinkvereniging, een echte vastelovensvereniging. Dat kennen we van leren. Wie de buk en de geit. Weet je wie dat geit? Dat is Morgen. Morgen. Tot dan. Trusten. Beetje rijden.